Uit heel India komen mensen hierheen, naar iets wat voor hen een wereldwonder is: sneeuw. Als het hele land zucht onder een soort hittegolf van meer dan 40 graden, komen mensen hierheen om een dagje te skiën, sleeën, foto's te maken in de sneeuw. En als je heel erg geluk hebt, dan kan je met een soort oerkoe, een jak, naar boven worden getrokken en dan weer heel snel naar beneden komen. Voor een dagje. Heel bijzonder. De mensen huren hier skikleding voor 1 dag. En als je het nog nooit aan hebt gehad, ja, dan weet je toch niet waar je armen en je benen in moet stoppen natuurlijk. Maar hij past. We zijn op weg naar het uiterste noorden van India, midden in de Himalaya, met bergen van meer dan 7000 meter hoog. Op weg naar een opmerkelijke man. Een man die op 5000 meter hoogte tanden trekt. Ingewikkelde operaties doet met weinig meer dan handschoenen en een mes. En kinderen les geeft in handen wassen. Om te voorkomen dat ze doodgaan. Voor deze man zijn we naar dit afgelegen gebied in het noorden van India gekomen. Het is een man die hier wonderen verricht. Nee, het is geen Indiase goeroe die goudstof uit zijn mouw schudt. Maar een inlandse dokter die in zijn eentje heel wat specialismes beheerst die in een doorsnee Nederlands ziekenhuis ook te vinden zijn. Alleen is hier 1 klein verschil. Het werkgebied van deze dokter is net zo groot als heel Nederland. Ergens op deze berg moet hij wonen. Na een lange reis komen we aan in een plaatsje dat letterlijk vertaald het einde van de wereld betekent. Een hele klim op 2500 meter. Maar zijn eigenlijke werkgebied ligt nog hoger. Meteen maar eventjes pakken wat ik meegenomen heb. Nou, eens kijken. Hi, hi. You must be Dr.Laji. Yes, I am. Please do come in. So I brought you a little present from Holland. Oh, thank you so much. You know, that's our famous Dutch blue. Yes, this is also the windmill, isn't it? Yes, a windmill. Yeah, I think once I was there and I climbed up on top to see how it functions. Do you know what's in it? No, I have no idea. Maybe it's a snake or something, you know. Oh, wow, wow. What is this? Do you know them? No. Stroopwafels. Het dorp waar Dr.Laji woont heet Manali en is het centrum van een dunbevolkte Himalaya-bergketen. Het ligt op ruim 4000 meter hoogte en is om die reden een echte toeristentrekker geworden voor zomer- en wintersporters. 30 jaar geleden kende op een verdwaalde hippie na niemand dit gebied. En Dr.Laji met zijn vrouw waren daarop geen uitzondering. En dan kom je na een lange reis aan in dit dorp.
is nu ontwikkeld en druk door het toerisme. Maar 35 jaar geleden was hier helemaal niets. Geen water, geen elektriciteit en slapen, dat deden ze op de grond. So this is your house? Yes, it is my house. And we built it once we decided this is where we want to spend our time. Samen met zijn vrouw Sheila studeerde Laji medicijnen. Laji's vrouw is op reis en Laji kan alleen een foto van haar laten zien. Maar dat doet hij met onverholen trots. Yes, this is one of our old albums, and you can see this is my dear wife and me a few years ago, and This is lovely, drinking. Yeah, we were trying arms. to, I think, celebrating something. What is so special about her? I think she's a very caring, very gentle person. She's a very good listener, fantastic cook, and she's a very quiet person, very opposite of me. Als je hier in India arts wordt, heb je grote kans dat je naar de stad gaat, naar een groot ziekenhuis. Of beter nog, naar het buitenland en heel veel geld gaat verdienen. Maar het doktersechtpaar Laji en Sheila hebben andere interesses. Zo zelfs dat ze tijdens hun huwelijksreis in een straatarm kindertehuis gaan werken. En in dat kindertehuis gebeurt iets heel bijzonders. During that time, a missionary who was working in Kulu Valley, in this part, came to show slides of this valley. He was trying to promote the work of the mission. And we heard about it. It was going to be an evening on a Sunday. So Sheila felt we should not go for the slideshow in case God called us. But at the last few minutes before the meeting was over, we couldn't resist the inner burning. En wat Sheila vreest, gebeurt ook. Laji wordt gegrepen door die laatste dia's en binnen een paar dagen weten ze zich allebei bevestigd door een vraag om te komen naar het ziekenhuis. Dit ziekenhuisje bestaat al 100 jaar. Het is ooit begonnen als een missieziekenhuis. Maar toen in de jaren 70 er helemaal geen dokters meer waren, stond het op het punt om gesloten te worden. Totdat er een net afgestudeerd, net getrouwd artsen-echtpaar langskwam met 0,0 ervaring. Het echtpaar Laji arriveert per bus in Manali met als enige bagage 1 koffer kleren. En ze krijgen geen salaris. We didn't know anything about the hospital except it had 20 beds and some instruments to do some basic procedures, nothing else. Maar wat Laji niet vergeten is om mee te nemen is zijn medische handboek. En dat komt het eerste jaar maar al te goed van pas. The choice was between a patient dying, not getting any treatment, or doing something for them, even if there's a 1% chance of them living. So Sheila used to read from the book how to do it, and I used to take the knife and cut. Laji opereert in die dagen alles wat onder zijn handen komt, zonder enige ervaring. Het alternatief is geen behandeling, want het dichtstbijzijnde ziekenhuis is namelijk een paar dagreizen ver. And we had no light, so a lot of the work was done with a torch. Oh, really? Yes, it was kind of frightening, but because we believed God called us and His presence will be here, the first 6 months in Manali, nobody died. Nu, ruim 30 jaar later, staat er een volwaardig ziekenhuis met bijna 100 mensen personeel. Het is het enige ziekenhuis in een gebied zo groot als Nederland. En nog steeds draait het ziekenhuis voor een groot gedeelte op giften. Om de paar weken gaat dokter Laji op safari de bergen in. Naar dorpjes waar nooit een dokter komt en waar de mensen vaak doodgaan aan de kleinste kwaaltjes. Het is echt zo steil.
Ik durf soms eigenlijk niet te kijken. Het is een heel smal weggetje, zonder vangrail. Die haarspeldbochten. Je denkt echt dat je er afrijdt. Het is echt vreselijk. Ik heb geen hoogtevrees, maar dit is echt eng. Dr.Laji kwam hier voor het eerst jaren geleden toen hij een wandeltocht maakte door de bergen met Jeet, een lokale gids. Aan het eind van de wandeltocht vertelde Jeet iets wat het leven van alle mensen in deze streek voorgoed veranderde. I went just below those mountains to look for a lake, and my friend Jeet, he was the guide. So both of us went there, and then we came back, and then he asked me to have a look at his wife who was sick. हमने बहुत कोशिश की पर सारा लोकली हम टाना माना वगैरह करते रहे. And so when I came, she was lying downstairs, extremely sick, in fact about to die. बहुत सब लोगों ने कहा कि बचना मुश्किल है, तो ऊपर वाले ने हमें रास्ता दिखा के डॉक्टर जी के पास गए. अभी इस वक्त जो Beneden in het huis maak ik kennis met Sanden, de vrouw van Jeet. Hallo, I'm Carla. Warakala senina nyawarka sendeba. ये से डॉक्टर के सलाह ले तो समझोंगा लो तो बिना सोचना तेनी डॉक्टर के सलाह तेनी बच्चे पूछा तो. Haar tocht naar het ziekenhuis ging op de rug van een paard over bergen en door rivieren. En ging uiteindelijk ten koste van hun eerste kindje. Ze heeft daarna nooit meer kinderen kunnen krijgen. Sinds die dag weet Laji dat hier in de bergdorpjes mensen doodgaan aan de kleinste aandoeningen, omdat het ziekenhuis te ver weg is. En komt hij hier om te helpen. It's good to have the yak welcome you and the donkeys. En ook in dit dorp heeft Laji een verhaal hoe hij hier terecht kwam. Is this a kind of home for you? Yes, it's a kind of home for me because one of my patients from this village died after surgery, and I came to visit this family, and this family was very welcoming, and this man and the gentleness of the people here changed my heart. You will now find this kind of welcoming attitude anywhere else in the world. And ever since that, I have been coming to this village to do some health clinic and help the patients here. It's so high. Yes. I can't even breathe. It's ademnood hier. Yes, even I find it so difficult. With my problem, it's very, very difficult to breathe. What is your problem then? I have no tears. I have no saliva. It's a disease called Sjogren syndrome. Is it due to the heart? Not really, but it makes it worse because here the air is so dry, and I have to keep drinking water and put tears, artificial tears in my eyes. And wear glasses? Yes. Always? Yeah. So, but it's okay. So it's all it's right. your sacrifice? Yeah. But my problem is nothing compared to what these people have to live with. So I have to forget myself when I come here to help the people. Laji en Sheila krijgen 2 dochters. Maar daarmee dient zich tegelijk ook een ander probleem aan in zo'n afgelegen gebied, waar kinderen normaal gesproken niet naar school gaan. Tja, wat moet je doen als je hier woont en er is geen school om je kinderen naartoe te sturen? Een kostschool is natuurlijk veel te duur. Het enige wat er dan op zit is dat je zelf een school begint. En dat werd een hele groene. This is where the school was started. But it's like Africa. Yes, it School is. under the tree. Good morning, children. Good morning. Oh, lovely. Sit down, please sit down. Okay.
Het schooltje dat begon onder een boom met de dochters van Laji is nu een gebouw geworden met bijna 500 kinderen. The community came to us and they came and told us, well, you have your children getting some education, why don't you take our children? So they brought about 20 children. And so at that time we had a small building which was a church. And so we used the church from Monday to Friday as a school. And then Sunday we had the worship there. That went on for another 1 year. And then again the next year, another 20 children came. How are you all today? Oh, Maar, ontdekte Dr.Laji, een school is niet alleen handig om je kinderen naartoe te sturen. School heeft ook een niet te onderschatten effect op het hele leven van de inheemse bevolking. My wife used to go to the villages, and so the health and the hygiene was so poor. She tried to teach the parents how to use toilet, how to wash hands, how to get rid of the flies, but nothing happened. Every day one child used to die of gastroenteritis. And we thought that why shouldn't we teach the children about cleanliness? So school became the focus. So in the school we built toilets. And the teachers will teach the children how to use the toilet, how to brush their teeth, how to wash their hands. And as they spent 2 or 3 years in the school, they got used to the toilet. And they went back and told their parents that we want a toilet in our home. And that changed the general hygiene of the community. And we don't see any more children dying of gastroenteritis. So I think working through children is probably the best way to change the community health-wise. De meerderheid van de bevolking in deze Himalaya-bergstreek is hindoe of boeddhist. Toen Laji en zijn vrouw hier meer dan 30 jaar geleden aankwamen, waren er precies 9 christenen. En tot grote frustratie van hen blijft het jarenlang bij dat aantal. I think I was very, very depressed and disappointed that, we hear about people preaching and suddenly God coming down and people are getting converted, but nothing happened in our case. You tried so hard. Yes, we tried all sorts of things to make it happen. That is, I think, our way of saying that, we want to see something. So we stopped for 1 year. With what? Nothing, no prayer, no church, no preaching. And I said, the whole thing is a big joke. It's not going to work. Oh, that's a quite expression. Yes, why put up with, hypocrisy when nothing is happening? Maar vrienden van Laji komen langs en besluiten een jaar lang te gaan bidden en vasten voor kerkgroei. Met opmerkelijk resultaat. This church, we prayed, Lord, give us 50 people. So from 9 or 10 people to start with, by the time we hit 89, we had 50 people. Then we asked God, give us 100. In 1990, we had about 100 people coming to know the Lord and following Him in this church. Then we asked, Lord, give us 500, increase our faith, give us 500. And by 1995, I think this church had 500 people. And that is when we said we should expand the building, and we added that part of the building to the original structure. Op dit moment komen elke week meer dan 800 mensen naar dit kleine kerkgebouwtje. But you really picked the highest place of the village. Well, this is the house where we are going to have the clinic. Wat een plek om spreekuur te houden. I think the best place in the world. En hier op het dak van dit huis houdt Dr.Laji zijn spreekuur.
waarbij binnen no time het halve dorp in de rij staat voor een gratis medische check-up. De mensen moeten hier heel ver reizen om naar de dokter toe te gaan. Het is te vergelijken met als ik met de auto naar Zuid-Spanje zou rijden. Dan zijn ze evenveel tijd aan kwijt als naar de dokter gaan. This little boy has a hernia. She also has hypertension. She's 7th month pregnant. And she's only 40 years old. De volgende dag is het operatiedag in een provisorisch ingericht kliniekje. Dr.Laji verricht hier ongeveer elke denkbare operatie. Van het openen van schedels tot zware hernia's of reconstructie van een hazenlip. In al die jaren verricht hij zo'n 35 tot 40.000 operaties. It's a kind of basically it's a job of plumbers. If something is wrong, you open it. Something is blocked, you fix it. My first surgery was on a little girl. Before even this theater was there, I operated her just outside in the counter. And that is many years ago, almost 18 years ago. We had nothing. I just washed a plastic sheet, put it on myself, and just had gloves and a knife to open her up and help her intestine, which was blocked. And she lived. Last month she came to see me. She's 22, 23-year-old girl who finished her school. And as soon as I saw her, I almost wept. And I think God gave me this gift so that I can help others. That's it. Al meer dan 30 jaar is Dr.Laji hier in Spiti aan het werk. Een gebied zo groot als Nederland. En hij is de enige arts en hij doet alles wat er nodig is. Opereren op deze manier, het zal de komende jaren nog nodig zijn. Ik ben de afgelopen dagen met hem opgetrokken en het is een zeer amabele, inspirerende man. En hij doet het omdat hij liefde heeft voor de mensen. De mensen hebben hem nodig en wij hebben u nodig om dit werk te kunnen blijven doen. Steunt u Dr.Laji in Spiti. Helpt u mee om Dr.Laji te laten blijven zorgen voor zijn patiënten. Maak dan uw gift over op Giro 300 van de EO-metterdaad in Hilversum. Onder vermelding van India. Anders zouden zij nooit in het ziekenhuis geholpen worden. Het is dus vooral voor vrouwen ontzettend belangrijk dat ze